Dit programma wordt mij mogelijk maken door Sport Friesland. Knecht is wereldkampioen. Het wordt hier omgeroepen en het is nu een feit. En het is een geluk. Het is een uniek moment in de Nederlandse shorttrack geschiedenis. Het doelpunt, ja! Meteen het doelpunt! En dan is het gelijk, ja hoor! 1-1 slagvis. Ja, 2-1! 2-1! Carlijn Jansen serveert. Ja! Ja! Stits is landskampioen! Ik denk dat we heel tevreden kunnen zijn met onze zilveren medaille. Amazone Rikst van der Horst. Fjouwe gouden medailles en zilveren medailles. Zo is bij de absolute vooruittocht. Ja. Olivier, zilver op de 100 meter rustslag. Wat geeft dat dan voor gevoel? Ja, met hek. Mark van der Wal van Heidenskip gaat zij over die leidernaam van heen van 15 meter verder en dan maakt er een hele mooie sprong van. Hij komt heel fier, hè? Ja, hij ging eng in koers en het liep erop dat hij krekt het balsje voorbij is. Kruis de tijd als een klimmen, kruis de tijd als een klimmen, kruis de tijd als een klimmen. Kerselrecord bij Tony Brull aan boord de Hollanja. Zij winnen gewoon de kampioen van de IFK's en de is een goud beloofd. Zegt Daniel Olgo, maar dit is geen Joelenberg in het demo is de 162 de PC en plooiwurm van het Betour. Kerkdalen van de Bos, Daniel is hier tegen Triestra. Jannik de Jong van de Gediek is wereldkampioen. Wat Peeske? Ja, dankjewel. Nederland, wereldkampioen, 8 november 2015. Sanne Wevers heeft hier een uitstekende WK-oefening neergezet. Geboren op 17 september 1991 in de stad Leeuwarden. De zilveren medaille bij dit wereldkampioenschap. Dames en heren, een bijzonder goede avond. Welkom bij het Sportgala in Friesland. Iedereen welkom hier in de zaal. En ook iedereen thuis van harte welkom. Iedereen die meekrijgt via Omroep Friesland TV. Ook online worden we uitgezonden. Kortom, we hebben een flink aantal bezoekers van dit Sportgala. Het is inmiddels een beetje een jaarlijkse traditie om het rond deze tijd te doen. Ik ben alweer voor de 5e keer gevraagd om dit te leiden. Ik voel me zeer vereerd. En op dit podium gaan we zo meteen 8 prijzen uitreiken. Goed, sporters, jong of oud, hebben ondersteuning nodig. En die ondersteuning komt uit vele hoeken. Dat kan iemand zijn die de lijnen trekt bij de sportclub. Het kan de voorzitter zijn van de sportvereniging. Misschien wel degene zijn die de schaatsen slijpt. Of misschien wel een ouder. Kortom, de assistent. De assistent wordt vanavond in de spotlights geplaatst. Dat is een beetje de rode draad die loopt door dit sportgala. Waar zouden we zijn zonder de assistent? Ik ben bijvoorbeeld heel blij dat, kijk, deze dames, I Love Cleaning, mag even een applausje voor mijn assistenten vandaag. Ik heb nog nooit zoveel eer gehad. Ja, zo is het genoeg, zo is het genoeg. En wij hebben ook gevraagd aan de genomineerden, neem je assistent mee naar dit sportgala. Het gaat zelfs nog verder. We hebben zelfs een speciale prijs in het leven geroepen voor de assistent. We hebben gevraagd aan sporters, dien je assistent in. Kom met een mooi verhaal waarom jouw assistent de assistent van het jaar zou moeten worden. En er zijn vele sporters die daar gehoor aan hebben gegeven. 91 in totaal. Daar zijn uiteindelijk ook 3 genomineerden uitgekomen. En daar gaan we straks de eerste prijs aan uitreiken. Aan de assistent van het jaar. Mag ik een applaus voor de man die dat zo meteen gaat doen. Voor de eerste uitreiker, voor Wiebe Wieling. Meneer Wieling, welkom. Voorzitter natuurlijk ook van de jurycommissie, maar van de andere kant bent u er ook nog altijd voorzitter van iets heel anders. En nou wordt het weer kouder buiten. Gaat dan meteen de temperatuur bij u persoonlijk wat stijgen? Ja, we zijn met de rayonhoofden morgen bij elkaar. Ja.
maar goed. Nee, en hoe vaak per jaar komen jullie zo bij elkaar? Niet zo vaak tegenwoordig, hè? Nou, toch wel elke 2 keer per jaar. Ja? Ja. Gezellig dan? Hartstikke gezellig en heel gemotiveerd. En allemaal vrijwilligers. Nou heb ik ook begrepen dat jullie met deze jury nog een keer extra bij elkaar zijn gekomen. Was zo spannend? Nou, dat klopt. Kijk, het komt heel erg precies. En we hadden een aantal criteria. Maar we hebben gezegd, we moeten nog een keer heel goed kijken welke prijzen allemaal zijn gehaald door de sportmensen. En laten we het zorgvuldig doen. Dus we hebben er 2 keer over gedaan. En assistenten, die zijn belangrijk, hè? Nou, weet je, bij de Elfstedentocht draait het om vrijwilligers. Ik denk dat hier geen sporter zit die kan zonder de assistenten. En als we zien wat deze 3 mensen ook allemaal hebben gedaan, petje af. Ik moet er overigens meteen bij zeggen dat deze eerste prijs, deze assistent van het jaar, niet via de vakjury bekend is gemaakt. Dat is namelijk een initiatief uiteindelijk bepaald door Omroep Friesland. Samen met de Leeuwarden Courant, samen met Sport Friesland, hebben zij uiteindelijk bepaald wie dat gaat worden en deze prijs in het leven geroepen. Laten wij samen gaan kijken. Ik zei al, 91 assistenten zijn er ingediend. Daar zijn er uiteindelijk 3 van genomineerd en dat zijn de volgende 3. Dat zijn allereerst Jan Hulzinga is het en hij is actief bij voetbalvereniging Soearmeer. Applausje. En dat geldt ook voor Ingrid van der Molen van Spelend Sporten in Leeuwarden. En de derde genomineerde is Tjitske Wind, actief bij volleybalclub Sneek. Dat zijn de 3 genomineerde assistenten. Meneer Wieling, ja. De spanning wordt opgebouwd. De envelop heeft u bij u, gelukkig. En de bril moet op. Maar... Even kijken. Nog ingewikkeld ook. Allemaal bewust door dit. Tjitske Wind. Ik zeg alvast gefeliciteerd. Heel erg verdiend. Je bent zo breed inzetbaar. Er is niet iets wat je niet doet. Dus ik vind het echt een grote eer dat ik dit aan jou mag overhandigen. Dank je. Ja, dit zul je niet hebben verwacht, hè? Nee, beslist niet. Nee. En hoe voelt het om even zo in de spotlights te staan? Heel bijzonder. Ja, ik kan het me voorstellen. Meneer Wieling, mag ik u trouwens alvast hartelijk danken voor het uitreiken van deze prijs. En Tjitske, als jij lekker gaat zitten in de zaal, gaan wij met z'n allen, iedereen thuis, iedereen hier in de zaal, kijken naar een filmpje waarin duidelijk wordt waarom jij de winnaar bent. Gefeliciteerd. Oké, dank u wel. Ga lekker zitten. Tjitske, van harte lokwijske met die prijs. Wij als VC Sneek zijn er ontzettend trots op dat je dit doet. Dat is een ontzettende soort. Het is goudwerk voor deze vereniging. Bij het scheidsrechterin, bij de ondersteuning van dames 1. Bij de materiaalcommissie bist je al bezig. Wat er meestal in hoes opgenomen worden, bist je erbij. Wij zijn ontzettend trots op jij. Van harte lokwensen mij het winnen van de prijs, assistent van het talent 2016. Tjitske Wind dus. De assistent van het jaar. Gaan wij meteen door met de volgende categorie. De categorie Frieske sporten. Ik dacht het niet, Swan. Sorry, neem mij niet kwalijk, dames en heren, maar ik ga dit sportgala hier even stopzetten. Swan, jij mag even plaatsnemen. Ga lekker drummen of doe iets leuk. Wij hebben het namelijk helemaal gehad. Elk jaar beloven zij ons weer beterschap. Maar wij hebben even een appeltje met jullie te schillen. Wij gaan hier even het Friese publiek opvoeden. Zal ze leren. Zo is het. Het is dus wel zo dat hier dit jaar weer de herenwc tot aan de wc-bril aan toe totaal verstopt zit. Precies. Nou, noem het beestje ook maar gewoon meteen bij zijn naam ook, ja.
Vorig jaar waren het de dames-wc's, dit jaar zijn het de herentoiletten. En zijn het niet de tampons, dan zijn het wel de koffiebekertjes die jullie overal laten rondslingeren. En zijn het niet de koffiebekertjes, dan zijn het wel de peuken. En dit jaar is het dus de herentoilet. En dan zie ik al die vrouwen kijken van, dat zijn wij dus niet. Nou, ik weet wel zeker, als bij jullie de rij te lang is, gaan jullie mooi wel naar de herenwc. Ja, dus wij gaan hier niet eerder vandaan voordat wij weten wie dit op zijn geweten heeft. Dus, wie hier zo rond een uur of 7:15 op de herentoilet zo'n enorme bout hebt lopen hachelen, die mag dan nu eventjes gaan staan. Ja? Ga maar staan. Ja? En wees dan nu ook net zo'n flinke jongen als dat je net op de wc hebt neergelegd. Oh, ga nou maar eventjes staan. Doe maar hoor. Ja? Ella, en zeg dan maar eens eventjes, ik was het die hier dit hele rioleringssysteem heb platgekakt. Nou, dan zijn ze allemaal stil, hè? Ja, laf. Nou, we wachten wel even anders, hoor. Ja, we wachten wel even, hoor. Wij hebben alle tijd. Wij gaan hier dit podium niet verlaten voordat wij de shit naar boven hebben gekregen. Letterlijk en figuurlijk, hè? Nou, ik denk niet dat er één gaat staan. Anders kunnen we de beveiligingscamera's er wel even bij halen. Want jullie denken van, ze weten het toch niet. Dan weet je, wij hadden mooi van die camera's verstopt in de closetrolhouders. En die zagen jullie niet, maar wij zien dus alles, hè? Wij zien alles. Inderdaad. Start er maar even in van de techniek. Start er maar in. Dan gaan we even kijken. Nou, wie zijn billen zijn dat, denk je? Nou, ja, dan zul je nou weer net zien, hè. Het blijft gitzwart. Zul je net zien dat iemand met zijn dikke reet voor die camera heeft gestaan. Nou. Weet je, ik heb het ook helemaal gehad ook, hè. Wij staan ons hier. Elke dag staan wij ons hier weer uit de naad te poetsen. En elke dag eindigt weer net zo goor als de dag daarvoor. Zo komen wij toch nooit hoger op? Nou, ik was laat nog beladeren, moest ik die bovenste raampjes poetsen. Nou, ik stond hoog op beladeren en ik had knik in de knieën ervan. Echt waar, ik stond daar. Lieverd, kijk nou. Moet je hiervoor kijken. Kijk Tom. Dat ken jij ook. Wat? Dat ken jij. Kijk Tom. Van die mooie brede sporters? Nee, niet die breed. Dat ken jij niet. Maar wat jij wel kent, is assistent zijn. Die zijn hier over de rode lopen komen lopen. Ja, ik ook nog met de stofzuiger vandaag. Nee, jij hoeft niet met de stofzuiger over de rode. Je mag er overheen volgend jaar. Kijk dan. Ach, lieverd. Maar weet u wat het is, dames en heren? Het ontbreekt haar een beetje aan zelfvertrouwen. Het ontbreekt haar aan zekerheid. Maar ze moeten leren open voor te staan, ontvankelijk te zijn. Dames en heren, mag ik u om een gunst vragen? Het is heel eenvoudig. Het zijn maar 3 woorden die jullie hoeven te zingen. We gaan haar een beetje moed toezingen. Het is heel eenvoudig. De woorden zijn iemand als jij. En de melodie is, doe even mee pianistje. Juist, iemand als jij. Ik tel hem in, komt-ie. 1, 2, 3. Iemand als jij. Ze doen direct mee, had jij dat gedacht? 1, 2, 3. Iemand als jij. Kijk wat het met haar doet, maar het kan luider. 1, 2. Iemand als jij. Hartstikke goed, meid. 1, 2, 3. Iemand als jij. 1, 2, 3. Iemand als jij. Zo, kijk nou, ze begint er helemaal van te glimmen. Ze blaakt van het zelfvertrouwen. Ik weet niet wat er gaat gebeuren, dames en heren, maar het gaat nog terugkomen. Weet je, we kennen het, hè. Zullen wij aan die sporters laten horen wat wij met ze doen? Doen we gewoon. Doen we Let gewoon. op, sporters. Geef je over en laat het los en sluit je ogen. Geef je over. Wees niet bang, laat mij begaan. De race is niet gelopen en het vuur nog niet gedoofd. Alle wegen staan nog open en mijn spirit geeft je hoop.
Geef me nu dan over, de droom is niet voorbij. Laat me je veroveren, dan maak ik je blij. Want jij bent de man die met mij alles winnen kan. En jij bent de vrouw die met mij alles winnen zal. Geef je over en laat het los en sluit je ogen. Geef je over en wees niet bang, laat mij begaan. Stop met controleren, ik weet wat ik van je wil. En laat je domineren. Onderga en wees stil. Ga en wees stil. Laat je overheersen, ja laat me dat nou doen. Word maar mijn projectje, ik maak je kampioen. Want jij bent de man die met mij alles winnen kan. En jij bent de vrouw die met mij alles winnen zal. Ik ben altijd geduldig, ik geef je altijd hoop. Ik kom graag bij je thuis, ik ben te huur, ik ben te koop. Ik ben slim en zorgzaam en attent. Ruimte, gun me dat moment. Want jij bent de man die met mij alles winnen kan. En jij bent de vrouw. En jij bent de man die met mij alles winnen kan. En jij bent de vrouw. Want jij bent de man die met mij alles winnen kan. En jij bent de vrouw die met mij alles winnen zal. Ja. Zo is het wel. Kom er maar weer bij, Swan. Oh, gelukkig, Hey. ik mag weer. Wat denk je daarvan? Maar het gaat dus om de Friese sporter. Hebben jullie zelf iets met Friese sporten? Ja, jij wel, hè? Nou, ik heb het met kaatsen. Keertsen, hè? Met keertsen. Ja, ik denk dat nou wie kaats kan de bal verwachten, dus dat denk ik dan. Ja, nou, wat ik dan met de Friese sport heb, kievitseieren zoeken. Dat lijkt me een hartstikke leuke sport. Daar heb je ook niet zoveel conditie, heb je daar niet voor nodig. Het gaat hartstikke goed met de kievits, hè. Gaat uitstekend. Ja, joh, ze komen steeds meer en meer. Dat komt natuurlijk door al die veldmuizen hier, hè. Maar luister nou eens even. Maar we hebben het dus over de Friese sporter. Is er nou een Friese sporter waarvan jullie de assistent zouden willen zijn? Oh, ja, zeker. Hij is hier vanavond ook aanwezig. Ik heb hem al gezien. Epke. Oh, wat zou het toch graag zijn triceps en zijn biceps eens even lekker onder de handen willen nemen. Ja, oké. Oh. Nee. Ik heb dat met Bart. Met Bart Helmholt. Want die kan zo lekker springen en die heeft een hele mooie stok. Dus daar wil ik dan wel eens eventjes, dat wil ik wel proberen. Vanwege zo'n lange stok, heel goed. Ja. Nou, oké. Dus ik ga, nee, gewoon naar Bart. Ik ga dat doen. Ik ga het gewoon doen. Ik wil een glanzende stok, want er moet toch iets een beetje shinen, zeg ik altijd maar. Wat een mooie man. Hé, Bart. Wat moet een assistent van een viereljepper nou kunnen? Een vierlijpen is het. Het is vierlijpen. Ja, 4 lijperts. En we zijn hier met z'n drieën. Nou, zeg eens. Nou, wat moeten we nou eigenlijk? Dan moeten we erachteraan rennen, dan moeten we de pols vasthouden. Nou, wat moeten we nou? Nou, een assistent die moet toch minimaal mij bijhouden kennen. Hij moet de stok houden kennen. Hij moet het razen kennen, zodat het boven het publiek uitkomt. En ik vind, hij moet eigenlijk een keer mijn stok van een halve meter sprongen. Dat ken jij wel. De nomineerden dit keer in de categorie Friese sporter binnen Tijk Triemstra, Manon Skeepstra en Dirk-Jan Rijenga. En ik draag de prijs over. En dat zijn ze, de 3 genomineerden Dirk-Jan Rijenga, Manon Scheepstra en Teke Triemstra. Ja. Dit is hem dan. Help dan ook maar even met openmaken. Als je dan toch zo bezig bent. Je hebt toch een natte hand. Kijk zo.
Goed zo. Hemsje, oh. Nou, eens even kijken hoor. Maakt het wel heel spannend. Nee. Dat hadden ze er ook niet bij verteld. Nou, dat wordt nooit wat met een assistent, hè. Dat wordt niks. Je denkt als ik het podium heb, zal ik het ook pakken? Ik heb een assistent nodig. Ik heb alle tijd, heb ik net gehoord. Zo zenuwachtig. Nou, eens even kijken. Hoe lang doe je toiletten schoonmaken? Ik hoop dat je het lezen kan. Want, ja, dit is het. Goed zo. Ja. De Friese sporter van het jaar is geworden. Heb jij het restant? Ja, wil je het helemaal hebben? Er moet wel een naam bij. Dit wordt nooit mots. Nou, eens even kijken hoor. Dat wordt spannend. Frieske, ja? Nou. Dirk-Jan Reijenga! Dirk-Jan, op de avond van de assistent, waar zijn je assistenten? Waar is de crew? Nee, kom erbij. Kom erbij, jongens. Geduld, hè? Mannen, welkom, welkom. Kijk eens aan, alle assistenten zijn erbij. Hartstikke goed. Zeg eerst maar eens even dat jouw... een prijsje, ja. Zullen we maar gelijk uitreiken? Hoe voelt het om hem in handen te hebben? Geweldig. Ja, heel bijzonder. Ja. Nou moet ik er gelijk één ding bij zeggen. Dit is dus een winnaar. Dit zijn allemaal winnaars. Het verschil met nummer 2. Manon Soy. 1,7%. Maar goed, jij staat hier als winnaar. Nogmaals van harte. Dankjewel. Hoe voelt het? Ja, super. Vorig jaar de hoofdprijs gewonnen en dan deze prijs. Ja, dat is geweldig. Want nog even over die hoofdprijs gesproken. Dat jullie hebben gewonnen was wel heel uitzonderlijk, hè? Ja. Jouw dus... Hoe lang is het nog nooit? Nog nooit. Sinds ze meedoen aan de competitie van de SKS Jouwer nog nooit gewonnen. Nee. Nou had jij één speciale assistent daar neergezet in het midden, hè? Even kijken, wie was dat ook alweer? Waarom heb je hem daar neergezet? Vonger is de fokkenist van het scootje. Ja. Dus en de man van het voordek, ja, die zorgt ervoor dat de motor op het voordek blijft draaien. Oké, ga ik eens even vragen. Word jij als assistent altijd genoeg gewaardeerd? Ja, zeker. Ja, volgens mij wel. Op wat voor manier? Kampioen. Ja, nou goed, dan maakt alles goed, hè? Maakt alles goed, hoor. Ja. Ja. Ik wens jullie een hele mooie avond. Ik wens jullie nog een fantastisch jaar. Nogmaals, het is een geweldige waardering voor wat jullie vorig jaar hebben gedaan. De Friese sporter van het jaar, Dirk-Jan Reijenga. En de crew. Mannen, dankjewel. Iemand als jij. Iemand als jij. De ode voor de assistent. Die gaan we zo meteen vaker inzetten. Iedere keer als er een prijs hier op het podium wordt uitgereikt. We gaan door met de volgende categorie. En dat is de categorie sportploeg van het jaar. En daarvoor zou ik graag naar voren willen vragen Monique Max. En Monique is directeur van het Jeugdsportfonds. Welkom. Ja, eigenlijk mogen we wel een klein beetje zeggen om in het thema van deze avond te blijven. Jullie zijn eigenlijk op die manier assistent van de sporter, hè? Ja, dat denk ik eigenlijk wel. Er zijn heel veel kinderen in Nederland die waar thuis heel weinig geld is en waar ze de sportvereniging niet kunnen betalen. Wij doen dat met het Jeugdsportfonds. Hier in Friesland zit ook een hele mooie kern. Die doen heel veel werk, bereiken veel kinderen. En dankzij het Jeugdsportfonds kunnen zij toch lid worden van de club. Nou, had ik iets gehoord van een veiling. Hoe zit dat? Wacht, Monique, kom op, dat weet je. Volgens mij worden er op dit moment allerlei van grote sportersveilingartikelen ingezameld. Ja, er zijn een heleboel hele mooie sporters die mooie artikelen ter beschikking hebben gesteld. En daar komt straks een mooie veiling voor. En de opbrengst is voor het Jeugdsportfonds. Dus om nog meer kinderen de kans te geven om morgen lekker te gaan voetballen, te gaan turnen, te gaan schaatsen of te gaan kaatsen. En altijd belangrijk om te vragen aan de directeur zelf. Iets met sport? Sportief? Ja, heel sportief. Ik heb eigenlijk mijn hele leven lang geturnd en getennist. En ik vind eigenlijk alle sporten leuk. Maar ik sta nu nog vaker langs de kant met mijn eigen kinderen. Je gaat zo meteen de prijs uitreiken aan de sportploeg van het jaar. Laten we samen even kijken naar de genomineerden.
En dat zijn ze, de 3 genomineerden. Het Nederlands turnteam dames. Bestaande uit Sanne en Lieke Wevers, Lisa Top en Celine van Gerner. Ze wonnen brons op de European Games en daarmee plaatsing voor de Spelen in Rio. De ploegenachtervolging schaatsen heren, bestaande uit Sven Kramer, Douwe de Vries en Koen Verwij. Zij werden wereldkampioen. En de dames van volleybalclub Sneek. Zij werden landskampioen en wonnen bovenal de nationale Supercup. Dat zijn de 3 genomineerden. Ga je er net zo lang over doen als bij de volgende 2 categorieën, de envelop openmaken? Nou, deze heeft niet in het water gelegen, dus ik hoop het niet voor jullie allemaal. Maar heel snel zal het natuurlijk niet gaan. Winnaar van de sportploeg van het jaar is de volleybalclub Sneek Dames. Volgens mij zit Petra Groenland erbij, hier in de zaal. Dames zelf, kom erbij. Nou, nog even stuk. Wil ik toch even weten, van de waar is de coach, waar is de assistent? Nou, de coach die geeft volgens mij gewoon trainen vanavond aan talenten. Dus wij zijn gewoon met de meiden hier. En Rutger vanavond? Ja, die zit er wel. Ah, kom er eens bij, Rutger. Gefeliciteerd. Wacht even, ja. Ik zat te filmen, Hè? Ik zat te filmen. Je staat te filmen? Ja. Dan sta je godverdomme zelf niet op. Nee. Nou, kom even hier staan, even voor die meiden. Die zijn allemaal toch zo lang, die kijken er allemaal over uit. Wat is de kracht van dit team? Dat het een team is. Ja, dat begrijp ik. Nee, maar... dat is echt het allerbelangrijkste. Ja? Ja, deze meiden, er zitten niet per se mensen bij die boven de rechts uitsteken. Dit is echt een team. We willen werken voor elkaar en dat is de kracht. En vorig jaar ging het al geweldig? Ja. Dit jaar volgens mij weer, hè? Ja. Niks te klagen. We hebben in dit seizoen alweer de Supercup gewonnen. Ja. En we gaan nu als de nummer 1 de play-offs in. Dus we maken toch wel weer een redelijke kans om de landstitel te prolongeren. Nou ja, laat het een mooie erkenning zijn, deze prijs. Ja. Ja, Monique, mag ik vragen om hem uit te reiken aan de assistent, aan Rutger? Rutger Leijenaar, dames en heren. De assistent die in het zonnetje wordt gezet. En dames, ja, gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, Monique, dankjewel voor het uitreiken van deze prijs. En Rutger, zullen we het dan nog maar 1 keer inzetten voor jou? Speciaal voor jou? Mag meedoen hoor. Iemand als zij. Nog 1 keer. Iemand als zij. Oh, het komt wel. Speciaal voor Rutger. Heel goed, heel goed. De avond komen we erin. Ja. Schoon, zo schoon. Alles glimt als je wint, dat is niet gewoon. Zo'n medaille aan de lint, die naar je glanst en naar je blinkt. Nee, die win je nooit alleen. Nee, die win je nooit alleen. Kijk dan maar eens even naar, kijk dan maar eens even naar, kijk dan naar met wie je bent. De assistent, ja, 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 de assistent, ja, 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 de assistent, ja, ja, ja. Ja, dat is hij, ja, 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 dat is zij, ja, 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 die je verwendt, ja, ja. De assistent. Al is het eenzaam, al is het eenzaam aan de top. En geef je het soms, geef je het soms bijna op. Oh, yeah. Lijkt het soms maar schone schijn, dan nog
hoef jij niet bang te zijn. Want je bent niet alleen, je bent niet alleen. Je bent nooit alleen. Met jouw steun en toeverlaat, die altijd naast je staat. Kijk dan maar eens even naar, kijk dan maar eens even naar. Kijk dan maar met wie je bent. De assistent, ja, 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 de assistent, ja, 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 de assistent, ja, ja. Ja, dat is hij, ja, dat is zij, die je verwendt, ja, ja. De assistent. Jorrit Bergsma, Sjenke Knecht. Janniek de Jong, dat is ook niet slecht. Irene Wust, Marit Bouwmeester. Samenweven. Zijn kampioen, kampioen. Het is niet te doen zonder kampioen, kampioen. Het is niet te doen zonder de assistent, ja, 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 de assistent, ja, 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 de assistent, ja, ja. Ja, dat is hij, ja, dat is zij, die je verwendt, ja, ja. En welke assistent? Welke assistent? Maakt jullie volgend jaar zo intens gelukkig? Zo onmetelijk blij. Ja, dat zijn wij. Wat een fijne schoonmaakdames hebben we toch. Goed, we gaan met iets anders verder. Iedereen bij dit sportgala vindt het belangrijk dat kinderen van jongs af aan plezier hebben. Veel kunnen sporten en een gezonde levensstijl erop nahouden. Dat kan via sportverenigingen, dat kan ook via sporten op school. Kortom, we gaan het hebben voor de prijs op basisscholen. De sportprijs die daar wordt uitgereikt aan een van de 3 genomineerde basisscholen. Het is een hele aparte prijs eigenlijk die in het leven is geroepen. En scholen hebben zichzelf daarvoor kunnen aanmelden. Ik zou graag naar voren willen vragen de uitreiker in deze categorie. En dat is de voorzitter van de Raad van Bestuur van de Friese Zorgverzekeraar, de heer Steven Hovenk. Meneer Hovenk, welkom. Eerst maar eens even over, ja, jullie zijn al een tijdje bezig met dit initiatief. Ja. Hoe is het de ontwikkeling, even toen en nu? Nou, als je kijkt, volgens mij een mooie ontwikkeling doorgemaakt. Gestart volgens mij 1 of 2 gemeenten. We hebben nu bijna de hele provincie afgedekt met sport op basisscholen. Dus echt een vakleerkracht op de sportschool. Ja, er is nog één gemeente die nog niet heeft toegehapt. Dus we hopen dat na vanavond dat die ook ja zegt. En dan hebben we dus de hele provincie afgedekt met sport op basisscholen. Ik zou maar zeggen, noem man en paard. Welke gemeente is dat? Ja, Oké, dat doen we dan niet. Gezonde levensstijl. Jullie houden je dus ook bezig met voeding, hè? Ja. Naast dat wij vinden dat je van jongs af aan moet bewegen, is voeding natuurlijk heel belangrijk. Dat moet je kinderen ook meteen meegeven. Dat is ook een van de opdrachten die de scholen hebben meegekregen, zeg maar, in het maken van het filmpje. Laat zien wat je doet met sport op basisscholen, met de vakleerkracht en aan de andere kant met voeding. Daar hebben jullie dit opgepakt, maar jullie zijn zorgverzekeraar. Je zou denken, is dat niet een taak van de overheid? Primair wel, vinden wij. Aan de andere kant, wij vinden dat we een maatschappelijke taak hebben. Dus als de overheid het niet doet, dan stappen wij daarin. Het mooie is wel, het heeft nu wel iets in beweging gebracht. In de politiek wordt er nu volop gediscussieerd over het feit dat er toch weer een vakleerkracht op de scholen moet. Die toch 2 of 3 uur per week echt vanuit hun vak en vanuit professie gym gaan geven. Het sportgala heeft dus gevraagd aan allerlei basisscholen van nou oké, waarom zouden jullie deze prijs nou moeten winnen? En al die basisscholen hebben filmpjes ingestuurd en daar zijn uiteindelijk 3 genomineerden uitgekomen die vinden dat zij die prijs moeten winnen. En waarom? Dat laten ze zelf zien in deze filmpjes.
Sport op basisscholen is een initiatief van de Friesland Zorgverzekeraar en Sport Friesland. Sport op basisscholen verbetert de kwaliteit van de gymlessen en laat kinderen kennis maken met gezonde voeding. Samen met gemeente en het onderwijs zorgt Sport op basisscholen voor vakleerkrachten en voedingsprogramma's op basisscholen in Friesland. Welkom op je beste. Onze school vindt het belangrijk dat we gezond zijn en ons lekker fit voelen. Wij brengen al wat fruit rond. We hebben kokenles en we leren hoe we gezond eten klaar moeten maken. Ja, dat zijn ze, de 3 genomineerden van de Friesland Zorgverzekeraar. Meneer Hovink, kunt u ons uit de brand helpen? Wie wordt in deze categorie de winnaar? Ja, dat was een hele spannende prijsuitreiking. We hebben met de vakjury er goed naar gekeken. Het stukje creativiteit wat erin zat, maar ook met name ook de boodschap. Hoe ga je nou voeding en beweging bij elkaar brengen? En dat heeft geleid tot de winnaar. En volgens mij was het ook zeer nipt. OBS Twaaspan. Ja, geweldig. Gefeliciteerd. En waarom denken jullie zelf dat je gewonnen hebt? Nou, omdat wij heel veel aandacht hebben voor sport en gezondheid. Maar natuurlijk ook omdat onze kinderen heel leuk altijd meedoen met alles. En heel enthousiast zijn. Hartstikke goed. En wat gaan jullie doen met de prijs? Want dit is de prijs, €1000. En daarnaast nog de foodtruck Mama Masha die langskomt op school. Wat gaan jullie daarmee doen? Nou, sowieso voor het schoolplein, waar we heel druk mee bezig zijn. En ja, dan kunnen we die €1000 heel goed gebruiken. Hartstikke goed. Steven, wat doe je volgend jaar? Want dan kun je net zo goed... Ik heb gehoord dat volgend jaar, na 5 jaar, dat is altijd een lustrum. Dus dan zijn ze op zoek naar een nieuwe presentator. En dat ben jij. Je bent goed bezig, je bent goed bezig. Gefeliciteerd. Steven, toch nog even, wat hebben zij nou precies gewonnen? Ze hebben gewonnen €1000 ter besteding aan in ieder geval speeltoestellen of iets dergelijks voor op school. En de foodtruck Mama Masha die langskomt, waarbij kinderen zeg maar gezonde voeding en een stuk kookles krijgen. Ja, dat is een hartstikke mooie prijs. Nou ja, en er werd al even gevraagd van wat gaan jullie ermee doen? Maar zijn jullie inderdaad als school altijd al zo bewust bezig geweest met gezondheid, met sportiviteit? Dat is sowieso wel iets wat bij ons echt wel voorop staat, ja. En de kinderen zijn daar heel vlot in meegegaan allemaal? Ja, en die zijn er ook heel enthousiast mee aan de slag. Nou, geniet van deze prijs. Dat is een mooie waardering zoals jullie bezig zijn. Zijn we dus gewonnen vandaag. De Sport op Basisschoolprijs. Dankjewel Steven voor het uitreiken. Daar zitten de echte assistenten, hè? Iemand als zij. Het zijn de kinderen, jongens. Dan gaan we zingen. 1, 2, 3. Iemand als zij. Applaus voor de kinderen. De volgende prijs is een bijzondere prijs. Dat is namelijk de Oeuvreprijs. Die wordt altijd uitgereikt door de provincie. De vakjury draagt dan een aantal sporters, oud-sporters voor. En uiteindelijk bepaalt de provincie wie die Oeuvreprijs gaat winnen. En de rij van winnaars, dat zijn eigenlijk alleen maar mooie, grote namen. Its Postma, Rintje Ritsma, Jeen van den Berg, Richard Schuil heeft hem gewonnen. Foppe de Haan, Harm Wiersma. En met name vorig jaar hadden we een hele bijzondere winnaar. Toen werd Jokelien Tienstra uitgeroepen als winnaar van de Oeuvreprijs. En zoals u wellicht weet is afgelopen december Jokelien overleden.
Ja, die prijs, dat is uiteindelijk de Pim Mulierprijs. Die wordt zo meteen uitgereikt aan iemand die hem verdiend heeft op basis van zijn oeuvre. De dames zijn alvast even op zoek gegaan naar die prijs en hadden de hoop, misschien als assistent, dat er voor hen ook nog wel iets in zat. Oeuvre. Ja. Het gezamenlijk werk van een kunstenaar of geleerde. Oh, het gaat natuurlijk over dat gezamenlijke kunstwerken van die sporthelden hier in Friesland. Nou ja, en daar hebben we hinnen. Ja, hinnen. Nou, deze man is de sportersprijs verneemd. Die wie keert ze. En hij een heel grut sportershart. Ja, sport is hard, sport is hard. Ben je gek? Die man is 100 geworden. Dan red ik niet met mijn 6 pakjes sigaretten per dag. Hé? Zullen we er even een foto van maken? Ja, leuk. Selfie. Hey. Hij is wat smal bij de heer. Oh. Ja. Daar moet we zo. Ja, nou, schitterend beeld. Ja. Oh, dit werkt niet. Oh, wat? Zou u Wilt u een foto van ons maken? Natuurlijk wil ik een foto van jullie maken. Even hier voor het beeld. Ja, hebben we hier, hè? Ja. Bent u ook een redenrieder trouwens? Een redenrieder? Een schaatser. Oh. Nee, ik ben gedeputeerde voor de provincie. Oh, dat is een gedeputeerde. Nee joh, gedeputeerde, waarvan dan? Ik ben van sport ben ik onder andere gedeputeerde, dus... Nou, schot in de roos. Schot in de roos. Wat doet hij dan voor de sport zoal? Ik wil mij heel erg inzetten dat heel veel Friesen gaan sporten natuurlijk. Ja. En vooral dat ze de breedte sport gaan doen. Breedte sport, dat ben ik gek ook onze mooie Friese sporten. Oh ja, schitterend. Maar in Heerenveen hebben we ook nog een hele mooie ijshal met heel mooi ijs. Lekker ijs. Ja, Italiaans ijs. Ja. Zo'n boning. Ja, dus ik probeer gewoon dat alle Friesen gaan sporten. En dat vind ik heel erg ontzettend belangrijk. Maar dan hebben we van u ook een beeld nodig. Nou, dames. Ja, kom even hier staan bij ons. Oh. Ja, daar zijn we druk mee bezig, hè, al die beelden vast te leggen. Helemaal goed. Borst vooruit. Er ontbreekt dus nog een beeld. Nou, wat dan? Ja, die van de assistent natuurlijk. Oh, ik weet wel weer de maakt. Ja, Bob in Friesland, daar is de beste klei. Daar hebben we hinnen. Nou, dan gaan we daar toch in, hè? Ja, ik zie hem. Jouw taal! Wat mij nou kunt. Waar is hij dan? Ja, dat is hem. Hé, doe even open! Ah! Is dit hem? Is toch veel te abstract? Nou, ik vind hem meer een beetje figuratief. Nou, joh, er zit toch geen figuur in? Nee, er mag wel wat meer brons op heupen, dan. Ja, er zit toch helemaal geen grommetje vet zit erop? Als dit de sportersprijs is... Nou, dan ben ik benieuwd naar de prijs van assistent. Dan gaan we een hele dolly van Takamier. Ja, hebt u wel een voorbeeld nodig? Damn, girl, damn, girl, damn, girl, damn, girl, damn, girl, damn. Goed zo. Damn, girl, damn, girl, damn. De Oeuvreprijs dus. Uitreiker in deze categorie is de gedeputeerde, de heer Kielstra. Meneer Kielstra, welkom. Eerst maar even, wij zagen net de heer Schier in het filmpje. Waar is hij? Ja, de heer Schier die moest voor de Staten, voor het REC, de afvalcentrale in Harlingen, moesten verschijnen. Dus ja, de Staten gaan voor. Dus u moet daar tekst en uitleg geven. En ik hoorde dat het ook maar kiele was dat u hier was vanavond. Ja, mijn stem laat het een beetje afweten. De Oeuvreprijs. Ja, ik zou bijna zeggen, waar staat de prijs voor? Nou ja, de Oeuvreprijs staat voor, denk ik, sportbeleving in de volle breedte. Breedte sport vinden wij buitengewoon belangrijk in Friesland. De provincie sponsort dat ook heel erg. Wij hebben de afgelopen jaren heel veel geïnvesteerd in breedte sport. In Leeuwarden, in IJshal. Maar ook in de topsport, het Tialf hier. Maar Tialf is ook voor de breedte sport. Dus ja, de provincie vindt dit belangrijk en doet op dat punt ook boter bij de vis. En steunt op allerlei manieren de breedte sport. Dus vandaar deze Oeuvreprijs. U heeft het verlossende woord, de envelop in handen. Zullen we maar meteen bekendmaken wie er dit jaar vandoor gaat met de Oeuvreprijs.
Even kijken. En de winnaar is Maria Sterk. Maria Sterk dus. En dit beeldje hoort erbij. Alsjeblieft. Dankjewel. Wil ik nog even van u als gedeputeerde, waarom heeft Maria Sterk deze prijs gewonnen? Ja, ik denk dat Maria Sterk een voorbeeld is voor Friesland hoe breed de sport en een maatschappelijke carrière kan worden gecombineerd. Ze heeft heel veel prijzen gewonnen in de afgelopen jaren. Ze is langdurig ook werelduurrecord geweest, houdster van het werelduurrecord. Maar ze combineert het ook met een maatschappelijke carrière en vorig jaar ook moeder geworden. Dus een combinatie, denk ik, die ons allen aanspreekt. En dat is een voorbeeld voor Friesland hoe wij met sport omgaan. Dus ik denk dat er, als dit jaar een terechte winnaar is, dan ben jij het, Maria. Mooi gesproken, dankjewel. Ja, allereerst maar eens even, hoe voelt het om in die mooie rij van winnaars te staan? Ja, bijna te mooi om waar te zijn. En nou is het natuurlijk ook nog eens een keer zo dat jij hierheen bent gelokt op een hele bijzondere manier, hè? Kansspelen, hoe zit het daar ook weer mee? Ja, ik snapte er helemaal niks van. Ik had op Facebook een antwoord gegeven en ineens mocht ik hier aan meedoen. Ja. Gisteren kreeg ik nog een appberichtje van, ben je er wel? Toen dacht ik van, hoezo dan? Want in eerste instantie zouden we misschien helemaal niet gaan, dat klopt. Ja, voor alle duidelijkheid, we moesten natuurlijk Maria op een bepaalde manier hierheen lokken. Dus hadden we gewoon maar een fake prijsvraag uitgeschreven. En wat ze ook had ingevuld, ze had die kaarten altijd gewonnen. Dus ja, ze moest hier natuurlijk gewoon zijn. Ja, dat klopt. Mis je het schaatsen een beetje? Ja en nee. Ik mis echt een doel hebben. En dat klinkt heel raar. Maar ik mis om toe te werken naar iets. En het schaatsen, daar ben ik nog steeds mee betrokken. Ik geef training en ik ben nog sowieso 3 keer in de week in de Leeuwarden Elfstedenhel. Maar ja, om toch weer een doel te hebben, heb ik me nu maar opgegeven om de Slachtenmarathon te gaan hardlopen. Dus ja. En als die Elfstedentocht ooit komt, dan ben je er gewoon bij, hè? Maar en nog één ding, want de rode draad vanavond is de assistent. Wie was bij jou de assistent in jouw carrière? Ja, ik heb natuurlijk heel veel mensen. Het is heel lastig om nu iemand te gaan noemen want ik heb natuurlijk heel veel trainingsmaten gehad die uren met mij op de fiets hebben gezeten. Je doet mensen tekort, hè? Ja, je doet mensen tekort. En een van de belangrijke personen die waar ik een heel groot deel van mijn successen aan heb behaald, is Siep Hoekstra, mijn trainer. Dus dat is sowieso... en een assistent, dan doe ik hem nog tekort, denk ik, om dat te noemen. Dus, Goed gezegd. Dankjewel. En gefeliciteerd met de Oeuvreprijs. Maria Sterk. Iemand als voor het uitreiken van deze prijs, gedeputeerde. Beterschap. We gaan verder met sporttalenten. En nou kun je talent hebben op heel veel verschillende manieren. Je kunt zelfs een multitalent zijn. We namen even een kijkje op een heel apart, een beetje een geheim trainingskamp. I saw and all that I hear took me by surprise.
took me by surprise. And all that you said, and all that you did, hard to realize, hard to analyze. And I let you in, gave you love, gave you everything, and all that we shared, and all that we had, faded in life, ended in cries, and all that I did, and all that I fought, hard to compromise, never compromise. No pillow talk, no sunset walks, and all that I said, and all that I said, never compromise, never compromise. And all that you did, and all that you said, hard to realize, hard to analyze. I will take my bags and go, check in so low, move on till I'm gone. I see you on the other side. I will take my bags and go, abandon all I know, going on a free ride flow. See you on the other side. I said, and all that I did, never compromise, never compromise. And all that you did, and all that you said, it took me by surprise, it took me by surprise. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah. Gentleman of the Peak. All that I said. Oh, Sjoerd. Dames en heren, Sjoerd de Vries. En Sjoerd is misschien de enige die u een klein beetje herkende van die band. Want het zijn nou allemaal sporters, oud-topsporters? Ja, klopt. We hebben eigenlijk een vriendengroep met allemaal sporters. Op gitaar Ronald Bakker, een oud schaatser. Heeft toen hij 16 was nog het EK tot 16 jaar gewonnen. Hij mag applaus voor. Op drum Ian Steen, ook een oud schaatser. Hij heeft in 2012 nog de Elfstedentocht geschaatst. En heeft een Elfstedenkruisje op zijn bovenbeen getatoeëerd. Kijk aan. Goed detail. Ja. Dat is een hele prestatie ook. Ja. Als zanger Bram Smallebroek, onze Oostenrijkse schaatsnederlander. En een bassist. Ja, een bassist, oké, een bassist. Kan je trouwens een beetje? Heel goed, ja. Hoe lang spelen jullie samen? We zijn al jaren vrienden. En sinds in 3 januari was ons eerste optreden, dus nog niet zo lang. En wat is het grote doel? Hè? Straks is iedereen uitgesport en dan Pinkpop. Precies, je zegt het al. Zoiets. Ja, zoiets. Ja. Nee, het zijn gewoon een groep vrienden die het prachtig vindt om muziek te maken. En het loopt wat uit de hand. Het loopt een beetje uit de hand. Even die naam, Gentleman of the Peak.
Zeg ik het goed? Ja, klopt. Dat zeg je heel goed. Heren van het Veen in het Engels. Ja. Ja. Dan weet iedereen gelijk waar jullie vandaan komen. Ja. Hey, jullie gaan nog een nummertje spelen, hè? Ja. Wat gaat het worden? De titel is Walk the Line. Oké, succes. Gentlemen of the Beat. Aggressively, she disapproves heavily. It always works and smiles, and she will change her mind in time. This war zone is a lie. I heard it all before. I heard it all before. Tried to ignore. I couldn't face it anymore. Addicted to attention, action to reaction. We couldn't draw a line. Oh, I need a sign. Oh, I need a sign. Oh, I need a sign. Blames the situation on her mother's education. The good girl is gone, and he said it's gone for good. Don't let me be misunderstood. The guy is gone. It's freaking loud in here. The mirror is your fear, and she says that he gave it to the door. I had it all before. I heard it all before. I heard it all before. I need a sign. Oh, I need a sign. Oh, I need a sign. It's freaking loud in here. The mirror is your fear, and she's so glad you came into the door. Addicted to attention, action to reaction. Couldn't draw a line. Oh, I need a sign. Oh, I need a sign. Oh, I need a sign. Gentleman of the Beat. Geweldig, mannen. Epke, ja, nu jij er toch bent, mag ik je even erbij vragen? De coole bassist. Hè? De bassist is vaak een beetje de coole, een beetje die rustig daar staat. Een beetje de beat bepaalt, het ritme. Ja, dat zeggen ze, hè? Ja. En alle verloren uurtjes die jij nog hebt, die uurtjes die je niet aan de sport of in het ziekenhuis bent, dan ben je aan het bassen. Ja, nou, ik ben eigenlijk, denk ik, rond 2008 Beijing, de Olympische Spelen. Toen ben ik een beetje begonnen met gitaarspelen. En, ja, meestal in mijn eentje. En als je dan met z'n allen gaat spelen, ja, dan ontbrak de bassist. Dus ben ik dat gaan proberen. En dat bleek nog veel leuker te vinden, eigenlijk nog gitaarspelen. Dus zo is het een beetje begonnen. Toen zei ze, nou mag je er wel bij blijven. Ja, in dat geval mocht ik er wel bij. Zeg, dan komt dat Rio alweer wat dichterbij, hè? Ben je er eigenlijk behoorlijk mee bezig? Of heb je zoiets van, nou ja, eigenlijk is dat best een eindje? Nee, natuurlijk niet. Nee, daar ben ik heel erg mee bezig. Ja,
Ja, vorig jaar natuurlijk al goed mijn best gedaan om de eerste kans aan te grijpen om er naartoe te gaan. De eerste kwalificatie op naam. Nou, dat is dus mislukt. Dus ja, ik ben des te hard bezig om het alsnog voor te krijgen. Maar nu met het team. En wat dat betreft stonden we er eigenlijk al heel goed voor. We waren 11e op het WK geworden. En als we de top 12 positie van de wereld behouden, zometeen op 16 april, dan gaan we met een heel team er naartoe. Dus wat dat betreft staan we er wel goed voor. En als jij gaat, daar gaan we vanuit. Wat wordt dan de doelstelling? Ja, je hebt een droom, dat begrijp ik, maar wat is reëel? Ja, nou, je gaat natuurlijk er naartoe om je titel te verdedigen. Dus dat is mijn doel. Ja, daarnaast is Brugge gewoon vind ik een heel mooi toestel. En ja, daar hoop ik zo hoog mogelijk te komen. Dus ik hoop dan daar ook richting die finale te gaan. Maar rekstok is natuurlijk wel het grote doel. Het is de avond van de assistent. Heb jij ook zo iemand die jou altijd terzijde heeft gestaan, waardoor je hebt kunnen bereiken wat je bereikt hebt? Ja, als je iemand moet noemen die altijd terzijde heeft gestaan, ja, dan moet je eigenlijk 2 noemen. Dat zijn mijn ouders. Die zijn vanaf het begin tot het einde van mijn carrière zijn ze erbij geweest. Dus in die zin zijn zij erbij. Maar ja, de laatste jaren is mijn vriendin natuurlijk de belangrijkste assistent aan het worden. Want... Dat moest je zeggen, oké? Ja. Nou ja, je kunt het wel voorstellen als je moet turnen en je moet ook nog in een rockband spelen, dan heb je bijna geen tijd meer voor het huishouden en alle andere dingen die erbij komen. Dus dan heb je wel een goede assistent nodig. Ja, en die excuses inderdaad, die komen heel goed. Heel goed. We hebben jou gevraagd om de prijs uit te reiken voor het sporttalent van het jaar. Laten we even samen kijken naar de genomineerden. En dat zijn ze, de 3 genomineerden. Allereerst Natasja Ausma. Ze won brons op het WK Judo onder 21 jaar. Marit Steenbergen, goud en 2 keer zilver op de European Games bij het zwemmen. En Sanne Vermeer, wereldkampioen judo onder 18 jaar. Ja, zo kan hij wel weer. Dag. Epke, kom even een stapje naar voren in de spotlights om bekend te maken wie het talent wordt. Iedereen doet het allemaal heel moeilijk en jij denkt gewoon, huppakee, klaar. Ja, zo moeilijk is het niet hoor. Valt wel mee. De winnaar van het sporttalent is Marit Steenbergen. Oh ja, iemand als jij nog, hè? Ja, meiden. Hallo. Was de prijs? Wat? Oh, de prijs detail. natuurlijk. Ja, natuurlijk. Ja, toch dat we moesten schoonmaken. Hebben ze 1 opdracht vandaag. Bloemetje, kom op. Ja, natuurlijk. Kijk. Oh god. Ik ben helemaal in de war door Epke. Ik kon er niks aan doen, dames en heren. Mag ik even 1 momentje, Twan, even aan jou even voelen? Oh god, maak me gek. Oh god. Geen wonder dat ik in de war ben. Maar is de prijs? Ja. Goed zo, hè? Alsjeblieft. Was dat nou zo moeilijk? Maar kom er even bij. Allereerst gefeliciteerd. Hoe voelt het? Ja, heel goed. De erkenning landelijk had je al gekregen. Nou ja, dit is eigenlijk nog een on top of, hè? Ja, maar deze had ik nog niet, dus dat is wel heel mooi. Ja, de droom van Rio, die is er nog, hè? Ja, die is er zeker. Ja. En even voor alle duidelijkheid, dan gaat het met name om de estafette, hè? Ja, ik ga wel echt voor een plaats in de estafette. Ja, op de 4 keer vrij. Ja. Nou is het de avond van de assistent. Ik vroeg het net ook al even aan Epke. Je hebt geen assistent meegenomen vandaag, hè? Nee, ik denk dat ik te veel assistenten heb eigenlijk om de 1 te nomineren. Dus je dacht, nou even, maar je bent er wel zeer erkentelijk voor waar je nu al staat, hè? ja. Hey, en laten we vanuit gaan, mocht Rio, we zien je daar, maar mocht het nog niet de prijs opleveren die jij hoopt te gaan halen daar, met jouw leeftijd, hè? Je kunt er wel 2 spelen sowieso meepakken, toch? Ja, dan kan ik nog wel even mee. In ieder geval sporttalent van het jaar. Geef ze een geweldig applaus. Marit Steenbergen. Iemand als zij.
En dankjewel Epke voor het uitreiken van deze prijs. De volgende categorie is de gehandicapte sporter. Ja, en als je een handicap hebt, dan is sporten niet altijd vanzelfsprekend. Daar komt veel bij kijken. Soms ben je zelfs al een beetje zoekende. Wat is nou precies jouw sport? Wat moet je gaan doen? De dames zijn in Heerenveen op onderzoek uitgegaan samen met Janko. De gemeente Heerenveen wil graag dat iedereen mee kan sporten, mee kan doen. Dus ik ben benieuwd welke aanbod uw vereniging heeft voor Janko. Nou, dat Jeu de Boele, dat hebben we nu voor een groep van 40 tot 60 jaar. Wij van Sjoelclub Scoomering zijn dringend op zoek naar nieuwe leden. En we zouden het heel fijn vinden als ook minder valide mensen mee zouden kunnen doen. Maar we willen ook een jongerenteam. Een team van 10 tot 15 jaar. Je kunt dus al Roland schuiven. Desnoods hangen we bordieslagen. Dus als de gemeente daar een bijdrage in kan leveren. We moeten hier de kamer helemaal opschieten nou. Ja, ik heb hier allemaal sportverenigingen op bezoek vandaag om een sport te vinden voor Janko. Wat is er nou belangrijker, een schone kamer of de toekomst van de jongen? Ja, wat wil de jongen zelf dan? Basketbal. Dat kent hem wel. Nou, kijk eens schat, voor jou. Kies lekker in rauzen. Maar kijk jongen, wat een streep op de vloer. Ja, dat komt door hem chillen. Die strepen veel te veel. Joh, die zijn toch niet aan het chillen hier ook? Ik ben Daphne van den Broek. Ja, dat weet ik, want je speelt in het Nederlandse team. Wat is jouw droom? Om later ook in het Nederlandse team te spelen. Heb je discipline? Ja. Heb je doorzettingsvermogen? Ja. En ben je bereid om keihard te trainen? Ja. Laat maar zien. Wat we willen, dit is de kracht van sport. Ik ben hartstikke wies voor Janko, maar wij zijn nog lang niet kleren. We zitten nog maar op 10% van de mensen in behandeling en dat lijkt landelijk op 40%, dus we gaan nog een rij te gaan. Zullen we oppraten dat we dat van elkaar krijgen voor 2018? Hier we dan. Nou, zijn we klaar? Mooi. What's the difference between me and you? What's the difference between me and you? Ja, nu zag ze al even in beeld komen in het filmpje. Heren, welkom. De wethouder van de gemeente Heerenveen en de directeur van Sport... de sport... Hoe moet ik het eigenlijk precies zeggen? Sport Friesland, zo zeg ik het. Hè? Sport Friesland, ja, zo zeg ik het. Eerst maar even naar de wethouder. U bent ook ambassadeur van de gehandicapte sporter. Wat zijn uw ervaringen? Nou, we hebben hier in Heerenveen, in Sportstad Heerenveen, een geweldig evenement gehad. Dat waren de Special Olympics. 2 dagen lang het hele stadion vol met publiek, maar ook met 1200 sporters die daar zich fantastisch ingezet hebben. Nou, dat was voor mij wel een van de hoogtepunten als ambassadeur van het aangepast sporten. Kan ik me voorstellen. Hoeveel mensen zijn erop afgekomen? Ja, het publiek, dat was tegelijk met het voetballen in Brazilië. Dus het was een beetje zoeken, hoe doen we dat? Maar we hebben gewoon een heel groot scherm neergezet en konden mensen de voetbalwedstrijd kijken. Dus we hadden uiteindelijk een hele volle tribune bij de opening. Dat ging helemaal geweldig. En 1200 sporters die hier ook nog overnacht hebben. Ja, geweldig evenement. Ja, en voor alle duidelijkheid, die Special Olympics zijn voor de verstandelijk beperkten. Zeg maar even de lichamelijk beperkten, die hebben natuurlijk de Paralympische Spelen straks. Dan ga ik even naar de directeur van Sport Friesland. Aangepast sporten, wat betekent dat voor jou en voor jullie? Nou, dat betekent voor mij, voor onze organisatie, voor heel veel mensen in Friesland betekent dat heel veel. Betekent extra hulp voor mensen voor wie het sporten zeg maar, minder vanzelfsprekend is dan het voor ons is. En dat moet je niet willen. Je moet willen dat iedereen mee kan doen. En die mensen die voelen het zelf ook niet als een beperking, want die sporten volop. Kijk naar onze Rio-gangers en daar mogen we echt met elkaar hartstikke trots op zijn. Die trainen enorm hard en ze presteren super. Dus wij proberen vanuit onze organisatie al die drempels weg te nemen en met verenigingen en in overleg met gemeenten de kansen gewoon toe te laten nemen. Meer mensen met een beperking laten sporten. En ik zie je ook staan met een magazine. Ja, die wil ik graag even omhoog houden. Iedereen in de zaal die kan deze vanavond meenemen. Die ligt straks bij de uitgang. En hier staan allemaal de verhalen ook in van onze para-sporthelden. Hartstikke leuke interviews. Neem het straks mee.
En ondertussen wordt er ook nog gedoneerd, hè? Of tenminste, dat hopen we, dat er veel gedoneerd wordt. Ja, we hopen dat, dat kunnen mensen daar bij de deur straks doen, dat er nog een kleine donatie komt voor het Jeugdsportfonds. En dat geeft ons weer de mogelijkheid om nog meer kinderen, waarvan de ouders het sporten niet kunnen betalen, daarmee te helpen. Ja, en meneer Zoetenal, ik zie u al staan met een envelop. Voordat we die gaan openmaken, gaan we even samen kijken naar de 3 genomineerden voor deze tak. En dit zijn ze. Allereerst Rikst van der Horst. 2 keer Europees kampioen paradressuur. Aleida Noorbruis. 3 keer wereldkampioen baanwielrennen. En Olivier van der Voort. Zilver op de wereldkampioenschappen Paralympisch zwemmen. En een wereldrecord op de 200 meter rugslag. Ik zie dat jullie al een rolverdeling hebben gemaakt. Wie de envelop openmaakt. Wie uiteindelijk straks de prijs gaat uitreiken. Tijdrekken hadden ze gezegd. Ja. De winnaar van de gehandicapte sporter is Aleida Noordbruis. Aleida, gefeliciteerd. Mag ik trouwens heel brutaal zijn, voordat jij de prijs krijgt? Volgens mij heb jij je assistent meegenomen, hè? Ja. Is dat je broer? Ja. Zullen we die even op het podium erbij vragen? Waar is hij? Ja, op de avond van de assistent. It's Auke is het volgens mij. Ja, is heel goed, heel goed. Ja, Auke It's. Ja, It's Auke. Maar goed, eerst maar even de prijs zelf. Eerst even de... Gefeliciteerd. Toch maar even, eerst maar eens even weer een prijs. Want volgens mij, jouw prijzenkast, die loopt er helemaal over. Hoe voelt het? Winnen blijft mooi. Dat is absoluut zo. En weer een erkenning. Maar Paralympische Spelen zijn nog niet 100%, hè? Waar ligt dat nog aan? Ja, vormbehoud noemen ze dat. Oh, maar dat gaat toch wel lukken, of niet? Ik doe mijn best. Niks is zeker, hè? Nou staat hier jouw broer naast. Kun jij eens in een paar woorden uitleggen waarom hij zo belangrijk is voor jou? Hij is mijn grootste trainingspartner hier in Friesland. Samen werk ik heel veel trainingsuurtjes weg met hem. Hij is simpelweg gewoon sterker en hier in Friesland moet ik veel alleen doen. Dus als ik samen met hem erop uitga, dan weet ik dat ik goed moe thuis kom. Dat is mooi, dat is mooi. Wat maakt haar als sportvrouw zo goed? Ja, enorme doorzettingsvermogen. Ik denk dat dat het allerbelangrijkste is. En dat laat ze elke keer weer zien. Ze heeft regelmatig een beetje tegenslag, maar daar weet ze vaak goed overheen te komen. Dat is het sterkste. En hoe gaat het zelf? Want jij moet dus behoorlijk wat tijd ook investeren om dat te doen. Hoe is dat als assistent? Toch een klein beetje in de schaduw? Nou, op het moment valt het gelukkig mee, want Aleida zit veel in Dirksvorm, vlak bij Alkmaar bij de baan, waar ze veel trainingen doet. En die schaarse tijd die ze dan in het noorden doorbrengt, dan mag ik graag hebben met dat trainen. Geen enkel probleem. Mooi gesproken, mooi gesproken. Aleida Noorbruis, de gehandicapte sporter van het jaar. En dames, mag ik dan vragen even in te zetten, speciaal voor It's Auke. Speciaal voor It's Auke. Even flink inzetten. Met z'n allen. Iemand als Nog een keer gaan we. Iemand als hij. Dat kan harder hoor. Doe het nog een keer. 1 keer. Iemand als hij. Dank u wel. Ja. En de heren ook dank u wel voor het uitreiken. Friesland is er niet onbekend mee. Even een korte dweilpauze. Even tijd voor de champagne. Eindelijk.
Wat een puinhoop, zeg. Man, man, man. Ja? De dames van I Love Cleaning. Wij komen alweer toe aan de laatste categorie. Dan zult u denken, hé, we hebben toch nog de sportman en de sportvrouw. Ja, die 2 categorieën worden samengevoegd bij deze. En deze 2 categorieën kennen uiteindelijk 1 uitreiker. En dat is Rientje Ritsma. Rientje, welkom. Vroeger deed hij iets met schaatsen. Tegenwoordig, jij bent volgens mij alleen maar aan het autorijden, toch? Coureuren, et cetera? Nee, op 2 wielen. Op 2 wielen, oh, oké. Hey, trouwens, over het schaatsen. Ik zie je veel in beeld, hè? Veel aan het analyseren. Ja, wij komen met de NOS bij eigenlijk alle internationale wedstrijden... waar ik samen met Erben Wennemars de analyse doe. En dat is erg leuk om te doen. Kan ik me voorstellen. Je ziet nog wel wat van de wereld, hè? Volgens mij geniet je dan meer op plekken waar je dan nu komt... in vergelijking met je actieve carrière? Nou, de beleving is wel heel anders. Beleving als topsporter en naar een doel toe werken... om op dat doel zo goed mogelijk te presteren... is anders dan analyse doen. En... ja, je hebt wel wat meer tijd om ook de dingen te zien inderdaad. En gun je als topsporter gun je daar geen tijd voor. En dan nog even dat gemotoriseerde. Wat zijn je doelen daarmee? Ja, het is toch wel een nieuwe passie geworden. En ja, uiteindelijk probeer je jezelf te verbeteren. Dat gaat nog steeds goed. En ja, hoe hoog kun je eindigen? Nederlands kampioen ga ik nooit worden. Maar bij de beste 10, dat moet misschien wel haalbaar zijn komend seizoen al. En met name het runnen van een eigen team samen met mijn vriendin Joandy. Dat gaat steeds beter. Misschien hebben we wel de aankomend Nederlands kampioen hebben binnen het team dit jaar. Dus dat is sowieso leuk. En heeft het ook mee te maken dat jij natuurlijk met jouw naamsbekendheid... toch nog wel eens ergens binnenkomt waar je een mogelijke sponsor kunt binnenhalen? Ja, dat gebeurt wel eens, ja. Dus als er nog iemand is... Ja. Nou, ik denk, ik geef je even het podium. Rientje, je gaat dus zo meteen de prijs uitreiken voor sportman, sportvrouw. Laten we eerst even naar een filmpje gaan. En in dat filmpje, dat is wel mooi, zijn de dames langs gegaan bij de 6 genomineerden. En dan niet zozeer bij de genomineerden zelf, maar bij hun assistenten. Waarom zijn nou die assistenten zo belangrijk voor de volgende genomineerden? Wel binnen de Heid en de coach van Jorrit Bergsma. Ja, dat klopt. Hey, die Jorrit van jou, hè, die heeft de 10 kilometer gewonnen in Sochi, dit jaar het WK. Zeg, wat doe jij niet allemaal om dat voor elkaar te krijgen? Ja, dat is opletten, hè. Altijd met de slag bezig, hè, maar dat is het belangrijkste. Goed sluiten, zeg maar. Wat is dat dan? Hij begint hier, goed bijhalen en dan de heupen overbrengen. Ja. En de reens maar altijd vooruit. En natuurlijk scherpe reens, ja, zeker. Nou, dat is wel net zo moeilijk. Nou, laat mij dat, maar dat kennen wij ook wel. Ja, dat kennen wij ook. Het is gewoon een kwestie van naar voren en naar achter. Dat lijkt me niet zo heel... Gewoon hoor, dat kennen wij toch ook wel. Auw. Oh. Zo. Jacobus. Irene Wust heb je voorgedragen als assistent van het talent, hè? Ja, maar dat is dan alweer zo goed, dat het zo mooi gaat. Wat ik dus probeer, dat is een stukje energie uit te dragen, zodat de spieren dus sneller herstellen en dat toch weer meer kracht leveren kan. Maar ik ben wel wat verzuurd. Krachttraining. Maar ja, dat is ik geen wonder met zo'n behandeling. Hé, Lieke. Je zus Sanne hebt dit jaar zilver gewonnen op de wereldkampioenschap, hè? Ja. Wat doe jij dan zo goed? Dat jij zo assistent bent en dat ze het zo goed doet eigenlijk? Nou ja, ik train natuurlijk elke dag met haar. En als tweeling zijnde woon ik ook met haar. Koop ze die een ei of 2 eieren? 2 eieren. Hé meid, dus jij bent volgend jaar kampioen. We hopen natuurlijk samen kampioen dan te worden, hè? Ja, ja, hey, en kampioen en assistent natuurlijk. Hè? Oké. Oh. Kun je niet meer volhouden. Kramp. Maar zit hij niet in een boord, ik in een orenboord. Hier zien we de beelden van de voorbereiding van haar laatste wedstrijd. Maar ze heeft dus 2 keer de wereldbeker gewonnen. Dit jaar gaan jullie natuurlijk knallen in Rio. Wat is nou jouw rol van betekenis dan? Enerzijds ben ik trainingspartner, dus ik zie al echt zin haar. Ik ken haar beter maar terug haar zinstand aan. Ik ken de boord heel goed, dus ik technisch wel wat input. Technisch, dat ken wij ook wel. Dat is gewoon links is bakboord en rechts is stuurboord. Deze extra. En ik ben natuurlijk haar broer.
Dus wij hebben een behoorlijk sterke vertrouwensband. Dus als wij de wereld doorreizen, dan... En wij kennen... Ja, ik wat te vertrouwen. Ja, ben ik wat te wij kennen ook vertrouwen. eens sporten, dat is geen probleem. Het is veel, maar het moet mogelijk zijn. Maar ik vind het wel een beetje smarig. Het is wel een beetje smarig. Hier ook. Op. Yannick de Jong, 3 keer Europees kampioen, dit jaar wereldkampioen. Wat zei ze dan eigenlijk? Gas op een lolly? Hoe krijg je het voor elkaar, joh? We hebben dus zelf een frame ontwikkeld en daar hou ik me ook mee bezig. En en motorisch voor de afstelling. En als dat allemaal klaar is, dan moet Jannik de rest doen. En dat doet hij heel goed. En elke wedstrijd ben je erbij? Ik ben er elke wedstrijd bij. Bliksem, Pibbe. Pibbe. Hey Kip, die Schenker die heeft hem toch maar weer mooi geflikt, hè? Mooi nou. Hey joh, hoe doe je dat nou? Nou, je doet het natuurlijk op de beste materials van de hele wereld. Gemaakt bij die beste assistent van het talent natuurlijk. Ja, maar dan met toch ook nog wel wat anders, want als kind in de paredes doen. Je zet die mes recht onder de schoen. En je moet echt een goede gevoel hebben. Hey, wat heb ik hier nou te pakken, joh? Nou, normaal gesproken schrijf ik al die naampjes aan de benedenkant van die leesten. Oh mijn god, dit is hem gewoon. Kijk toch, ruik toch. Oh mijn god, ik word gek. Ik word gek. Wat voor maat heeft er eigenlijk? Nou ja, misschien dat is een betere vraag voor die vrouw van Shinky. En of die assistenten in het zonnetje worden gezet. De 3 genomineerde sportvrouwen Irene Wust, Marit Bouwmeester en Sanne Wevers. En de 3 genomineerde sportmannen Jannik de Jong, Jorrit Bergsma en Shinky Knecht. Ja. Mag ik hem openmaken, zeker? Graag. Winnaar, sportman en sportvrouw. Shinky en Marit. Shinky Knecht dus en Marit Bouwmeester. Gefeliciteerd, Shinky. Gefeliciteerd. Ga ik toch maar eerst even naar deze jonge dame. De moeder van Roelof en van Marit dus. Waar zijn de kids? Die zit op Gran Canaria als voorbereiding voor het Europese kampioenschap die volgende week beginnen. Wat hebben die toch altijd slechte tripjes, hè? Ja, heel erg. Ja. Hoe trots bent u op beide kinderen natuurlijk? Ja, nou eigenlijk op alle 3 natuurlijk. Ze zijn alle 3 begonnen met zeilen, maar met Marit en Rolf super trots. En vooral dat Rolf nu Marit kan helpen, dat is helemaal geweldig. Ja, hoe werkt dat goed tussen die twee? Ik bedoel, ik kan me ook voorstellen dat broer en zus nog wel eens een keer wat minder botert. Maar gaat dat zo goed? Nee, dat gaat heel goed. Die klik hebben ze samen. Dat hadden ze vroeger, keek Marit altijd al bij Rolf op. Toen hij eerst was begonnen en Marit iets later. En nu helpt hij haar heel erg. Ja, dat gaat heel goed. En Marit heeft het talent van u, hè? Ja. Oké, heel goed, heel goed. De moeder van Marit Bouwmeester. De sportvrouw van het jaar dus. Ja. En ik vind het goed, ik vind het stoer dat je hier staat, Shinky. Want hoe voel jij je? Nou, in principe best wel goed hoor. Ja? Ik heb een klein beetje pijn aan de ribben, maar voor de rest gaat het prima. Dus ik dacht, we hebben te maken met iemand die hier zo staat met de P en zo, maar dat valt dus wel mee. Ja, ik baal er natuurlijk goed van, maar dat hoort erbij en gewoon volgend jaar weer knallen. Ja, want hoe staat het? Heb je al doelen weer gesteld? Wat het eerstvolgende wordt waar je kunt knallen? Het eerste doel is om gewoon weer fit te worden en dan weer volle bak te kunnen trainen. En dan gaan we volgend jaar weer zien hoe het gaat lopen. Ja. Dit is een mooie waardering voor jouw prestatie van het afgelopen jaar. Maar jij staat hier zonder assistent. Die zagen we net in het filmpje. Zullen we maar gelijk even erbij halen? Kom maar bij je. Wat wil ik toch even van jou weten? Nou, wat er afgelopen week is gebeurd met Shinky. Kijk, jij bent dus eigenlijk een beetje assistent. Maar op dit moment ben jij gewoon verzorger, toch? Nou ja, wat heeft gebeurd vorige weekend? Ja, hij heeft gevallen natuurlijk. Ik ben verantwoordelijk voor die messen natuurlijk. En soms
Ja, nou, ik doe mijn best altijd, maar het maakt niet uit. Die cijfers die ik krijg, het meest belangrijke ding is die gevoel van de schaatser. En dus we spelen een beetje zo met de messen en de ijscondities. En nou, ik wil niet naast de baan staan. Wanneer Shinky rijdt, soms kijkt hij tegen mij en zegt... Jongen, wat heb je nou gedaan of zo? Maar goed, eindelijk hij heeft niet gevallen door wat ik heb gedaan. En, dus ik mag mijn baan hebben voor de volgende jaar of zo. Nee, maar even tussen ons dan. Want kijk, wij weten natuurlijk dat Shinky sowieso temperamentvol is. Maar als dit is gebeurd, is hij dan een beetje te hard of niet? Een beetje de wat? Oh ja. Ja. Ik moet mijn inburgerscourses halen, you know. Oké. Maar voorzichtig. Maar hoe gaat het dan met hem? Is hij dan nog een beetje leuk? Een beetje sportief, et cetera? Nou ja, Shinky is... Ja, soms voel ik dat... ik werk met ticking time aan. Als ik de slechte draden snijd, dan gaan alles opblazen. Maar meestal als ik thuis kom, dan eindelijk die bam gaat eraf. En heeft mijn vrouw erbij even al die stukjes op te ramen. Kip, dankjewel. Shinky Knecht, de sportman van het jaar dus. En Marit Bouwmeester, vertegenwoordigd door haar moeder hier op het podium. Dankjewel voor het uitreiken, Rintje. En dames, mag ik nog 1 keer vragen, speciaal voor de moeder van Marit, voor Kip, voor de assistenten. Nog 1 keer vol inzetten. Iemand als zij. Met z'n allen komt-ie. Iemand als zij. Om me heen, het was alsof ik meteen het mooiste zag. Want iedereen deed met ons mee op deze dag. En dat is mooi, want we hebben jullie nodig. En dat is mooi, want we hebben jullie nodig. Iemand als jij, iemand als jij, iemand als jij, iemand als jij. Iemand als jij, want hoe je zingt en hoe je spreekt, het maakt niet uit wie je bent of hoe je heet. En dat is mooi, want we hebben jullie nodig. En dat is mooi, want we hebben jullie nodig. Iemand als jij. Je kijkt om je heen, je ziet het meteen, je bent niet alleen.
The Gentleman of the Piet. Geassisteerd door Gabrielle Marieke van Vrouw Holland. Met Reinoud op de toetsen. Ik dank u allemaal voor de belangstelling vanavond hier in Heerenveen. Ik bedank de kijkers thuis bij Omroep Friesland voor het kijken naar het Sportgala. Maak er een mooie avond van en tot volgend jaar. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Sport Friesland.